werk hier als gastvrouw, ik ben vrijwilliger. En er zijn op dit moment 3 borstkankergroepen waarvan ik er 2 draai als het ware. Ja, wij kennen elkaar nog niet. Hè? Ik had je wel al op de app, op de groepsapp gelezen. Ja. Ik ervaar Saskia als een hele fijne persoon die zich heel erg kan geven. Die ook heel kwetsbaar kan zijn. En die kwetsbaarheid maakt met name dat anderen dan ook dingen durven te vertellen. Maar die drempel, die schaamte om bij de Toon Hermanshuizen naar binnen te stappen, die moest vrijwel iedereen overwinnen. En daarom gaat Saskia zondag 100 kilometer rennen langs 5 Limburgse Toon Hermanshuizen. En op die manier de drempel te verlagen. En om zoveel mogelijk geld in te zamelen voor de huizen en de Maarten van der Weijden Foundation voor onderzoek naar kanker. Marathons heeft ze in de benen, zelfs uit de periode dat Saskia vocht tegen borstkanker. Maar 100 kilometer liep ze nog nooit. Saskia wil het doen voor die ene goede vriendin, die lotgenote die er niet meer is. Ook om haar man en kinderen een hart onder de riem te steken. Voor haar, ja, dat is sowieso Judith. Dat is mijn vriendin, die is overleden aan uitgezaaide borstkanker. Dus voor haar is het allerbelangrijkste. Maar hier zijn ook alle lotgenoten die in die borstkankergroepen zitten. Dat zijn zo'n powervrouwen. Ik ga ervan uit dat zij me tot aan die finish wel kunnen loodsen. En die powervrouwen gaven Saskia deze week ook nog een dikke duim. Heel veel respect. Ja, dus... Wij zijn trots op je. Ja, het is gewoon je bent gewoon maf. Ja. Net een marathon te lopen. Hallo. Een heel typerend filmpje voor het Toon Hermanshuis, zegt Saskia. Want lachen en vriendschap bestaan ook nog met kanker. En waanzinnig. Oh ja. En dat is ook de kracht van die ontmoetingen. Omdat eigenlijk de kracht in de groep zelf zit. En de ene dame vult de andere aan met haar ervaring en vice versa. Je hebt altijd tips. Ja. Bij mij, tenminste na de tweede diagnose. De eerste keer heb ik gekozen voor een dubbele amputatie. En voor mijn gevoel kocht ik daarmee een stuk zekerheid af. En als het dan de tweede keer toch terugkomt, ja, dat heeft mij wel iets onzekerder gemaakt. En ook daarin heel de tijd heel veel wonden. Maar er is nu wel altijd een klein stemmetje wat zegt van ja, wat als? Ja, haar leven is ook heel moeilijk verlopen. Ze heeft ook heel veel meegemaakt. Maar ze heeft altijd wel weer kracht. Ook dat ze nu gaat rennen. Hè, om de huizen met elkaar te verbinden. En dat maakt dat ik daar ook weer kracht uit kan halen. En zo maakt Saskia dus haar laatste oefenrondjes om het praten over kanker wat makkelijker te maken. Bij lotgenoten kan het masker af en juist dat wordt haar boodschap 100 kilometer lang. Ja, om over je angsten te durven praten, dat wil je. Je wil natuurlijk voor iedereen zo sterk mogelijk en zo positief mogelijk in het leven staan. En zeker ten opzichte van de mensen die echt dicht bij je staan, zoals je partner en je kinderen. En als je wel eens onzekerheden hebt en je kan die in het lotgenotengroepje delen zonder een bepaald scherm voor te houden, zeg maar, is dat wel heel fijn.